Wij zien hier voor ons staan. Rev en Ross. Bekend van. X-Factor. Hoe zijn jullie daar terechtgekomen? Zo, in feite zijn we eigenlijk een beetje gepusht. Geadviseerd. Nou, zo is het eigenlijk echt gegaan. We zijn geadviseerd om mee te doen aan de X-Factor. Ja, we zijn al, Rev en Ross zijn al een tijdje bezig. Voorheen 1J. Toch ongeveer 7 jaar. En op een gegeven moment wil je toch wat publiciteit hebben, wat meer publiciteit hebben. En werden we geadviseerd van ga eens meedoen aan de X-Factor. Gratis publiciteit. En het heeft perfect uitgepakt. Wij geven 100% show. We zingen, we dansen, we acteren. En kortom, we entertainen. We geven een 100% show. Alleen als je goud in een woestijn legt en je zegt het niet, dan weet niemand het. Weet je wel? Dus wij zijn het goud. Zo mag je het noemen. Nou, we hebben 100% show en mensen hebben het gezien. En hier staan we dan, Rev en Ross, iets bekender. En, kijk, we hebben ook dus, we zijn ook niet stil komen te zitten naar de X-Factor. We hebben een platendeal aangeboden gekregen en dus ook getekend bij Sony, niet de minste. En we hebben net een nieuwe single uit, Second Last Chance. Een mooie combinatie Motown pop. Een beetje van vroeger en een beetje van nu. Als mensen nou meer willen weten en inderdaad willen zien waar jullie optreden, waar kunnen ze dan terecht? www.revenross-music.nl of op onze hives, revenrossmusic.hives. Als we terugblikken naar 2009, hoe zouden jullie dat jaar willen omschrijven? Succesvol. Een begin van iets moois. Het begin van een glansrijke carrière. En 2010 wordt dan die glansrijke carrière? Precies, jij hebt hem. 2010 wordt voor ons het jaar.